Ik geef jou het woord, Yannick. Zeg het maar. Ga eens wat doen. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Leesdetectives. Was dat wat je bedoelde? Ja. Oh, fijn. Okay. Moet van ver komen uit zijn tenen. Ja, sorry, ik was even afgedwaald. We hebben een volgend boek. Het boek is Twister. Yes. En Twister is al een tijdje uit. 2018 kwam dit boek. Het is geschreven door Juliet Forrest. En wil het graag bespreken. Ja. Sander, vertel. Yes, jij hebt mij op dit boek gewezen. Jij had het al gelezen. Al heel lang geleden eigenlijk. En Twister gaat over een meisje dat op een boerderij woont. Ja. Waar op een gegeven moment haar vader spoorloos is verdwenen. En dat valt het gezin heel zwaar. Want ze weten niet of hij is vertrokken, omdat hij ergens boos over is. Ze weten niet of hij ontvoerd is. Dus... hij is van de een op de andere dag ineens weg. Ja, en dat heeft een hele grote impact, zoals ik zei, op het gezin. De moeder is er heel erg verdrietig over. Tante woont ook in, op die boerderij. En uiteindelijk, nou ja, je kan het natuurlijk wel raden, besluit de hoofdpersoon om haar vader te gaan zoeken. Want de hoofdpersoon, om even duidelijk te maken, heet natuurlijk Twister. Twister. Daar gaat het boek om. Ja. En zij heet Twister, omdat zij in een storm is geboren. En toen dacht die ouders, hoe toepasselijk, dan noemen we er ook Twister, wervelwind, tornado. Ja, dat vond ik een hele mooie zin. Want ze zei toen ik geboren was, had papa een glimlach van oost tot west. Oh, oké. Okay. En dat vindt er sowieso wel wat meer, zoals dat zeggen, poëtische zin in zit. Wat meer gedichtachtige stukjes. Ja. Dat heeft de schrijfster... meerdere malen erin gezet. Maar het belemmert het verhaal niet. Ik heb ook wel eens verhalen gelezen dat ik dacht van poeh. Dat je heel afdwaalt. Ja, dat je niet snapt waar het over gaat. Of zo. Ja, je hebt inderdaad wel eens van die boeken dat je denkt, oké, ze willen nu iets heel makkelijk zeggen, maar daar besteden ze 15 zinnen aan. Ja, dat is het niet. Nee. Maar er zit soms een zin tussen waarvan je denkt, dat is leuk, dat is mooi. Dus je had al gezegd, Twister gaat op zoek naar haar vader. Dat duurt even, want ze weet niet meteen waar ze moet zoeken. Maar ze krijgt op een gegeven moment eerst een briefje. Ja. Dat de hond half opeet. Dus daardoor weet ze niet meer precies wat er op het briefje staat. Maar ze heeft een paar details. Je krijgt ook dat briefje echt als afbeelding in het boek te zien. Dus je kan zelf ook een beetje puzzelen. En dan komt ze uiteindelijk bij een heks in het bos uit. Ja. En dan begint het balletje, zoals ze dat zeggen, te rollen. Want die heks geeft haar een amulet mee. En daar vandaaruit gaat ze op zoek. Dus ze twijfelt eerst of ze op zoek moet gaan. Maar uiteindelijk gaat ze toch. Ja, want het zoeken van de vader brengt nogal wat gevaren met zich mee. Heel veel, ja. En dat maakt het ook een groot avontuur. Ik ga het ook niet verder vertellen. Ik denk dat we nu een mooie aanloop, een mooie teaser hebben gegeven. Vanaf daar moet je het ook gewoon gaan lezen. Maar er komt ook nog iets anders voorbij, iets wat ervoor zit. En dat zit ook een stukje pesten in. Ja. En waaronder gepest wordt, wordt ook later duidelijk. Dus dat maakt het ook wel weer... Maar dat maakt het ook een beetje een agressief boek. Ja, het is wel een heftige vorm van pest. Dat zei ik al tegen jou. Het is niet opwachten naar school en wat vervelende dingen zeggen. Nee, het is echt wel fysiek. Je wordt echt wel flink gepest. Er zit wel een schok-effect daar aan vast. Ja, dat denk ik ook wel. Dus daar moet je wel een beetje bereid of een beetje op voorbereiden. Maar hou je daarvan? Want er zijn ook kinderen die daar heel erg van houden. Of van vechten. Dan is dat ook wel weer een interessant stukje. Ja. En waar gepest wordt, kun je natuurlijk al 3 keer raden. Daar bakt de juf er helemaal niks van. Dus ook deze juf bakt er helemaal niks van. Nee. Die moet je echt niet in je groep hebben. Nee. En het einde mag natuurlijk niks zo zeggen, maar dat is best een beetje moeilijk te begrijpen. Maar het is wel een verrassend einde. Ja. Vanwege het heftige gepest en de toch richting het einde wel wat moeilijkere verhaallijn om het allemaal nog te begrijpen. Wanneer zij dan zegt, dit boek moet je pakken. Is het echt iets, je moet als leerkracht voorlezen op een basisschool... En dan kan iedereen begrijpen of zeg je, nee, bovenbouwers, ga ermee aan de slag. Het is niet een boek wat kinderen zelf heel snel zullen pakken, denk ik. Wel omdat het uiterlijk er heel tof uitziet. De vormgeving daarvan is heel erg mooi. Alleen, ik denk wel dat je op een gegeven moment, gaan ze lezen en dan denken ze, dat gaat bijna fout. Dan denken ze, dat toch best wel moeilijk is. Ik denk wel dat je het stukje moet promoten. Dat je het ook wel bij kinderen dat denk ik ook al. Moeten zeggen, dit of een stukje voorlezen, een spannend stukje eruit moeten halen. Ja. Maar ik denk dat voor kinderen die eind groep 6, die best wel hoog leesniveau hebben, ook begrijpend, die zullen dat wel leuk vinden of daar zou je het wel voor kunnen aanraden. Ik zeker kinderen die... Dat is wel interessant, denk ik. Die houden van heksen en van avonturen en van... Daarvoor is het boek echt wel heel erg geschikt. Ja. Ik zei ook tegen Yannick, ik zou het als leerkracht heel erg interessant vinden...
om met kinderen in gesprek te gaan die dit boek uit hebben. Ja. Want hoe hebben ze het ervaren, ook richting het eind? Ja. Hoe hebben ze het begrepen? Ja. Hebben ze het echt anders, kijken ze anders op terug als hoe wij het hebben gelezen? Ja. Of precies hetzelfde? Want ik vind wel dat ik sommige dingen gewoon op meerdere manieren kan interpreteren. Ja, dat is ook het leuke aan het boek. We zijn wel echt wel de serieuze toon nu beland. Ja, maar het is ook best wel een wat zwaarder boek, vind ik. Oké. Ja. Niet zozeer, ja, nou, wel eigenlijk. Ja. Ja. Dus, wil jij er nog iets over kwijt, voordat we hem afronden? Twister? Nee. Dus dan lijkt niet op het spel.